Ik heb met voormalig premier Maaike Eenman altijd samen heel goed opgetrokken om te kijken hoe kunnen we economisch samenwerken tussen Nederland en Aruba. En dat vooral via de lijn van het ondernemerschap bevorderen. We zijn samen ooit op handelsmissie geweest, een koningsreiksmissie naar Brazilië. In een brede delegatie waar de heer Eenman ook onderdeel van was. En ik was toen de missieleider. En we hebben samen opgetrokken bij een aantal bezoeken van premier Rutte naar Aruba. Waarbij we geprobeerd hebben ook de economische kant goed in te vullen. Ik heb steeds bedrijven en ondernemers meegenomen. Ik ben bij verschillende conferenties betrokken geweest op Aruba. En bij de start van Credits, microfinanciering Nederland. Het allereerste kantoor is ooit geopend op Bonaire en het tweede kantoor op Aruba in 2015. Nou, ik geloof altijd in samenwerken. Hè. We hebben één koninkrijk met 4 landen. En ik geloof altijd dat samenwerken heel belangrijk is. En de economische kanten, ik zal het ondernemerschap is eigenlijk de sleutel naar heel veel maatschappelijke uitdagingen. Maar ik denk dat het ook een sleutel kan zijn voor de samenwerking binnen het koninkrijk. En ik heb wel eens gezegd, onze slogan als Ondernemer Nederland is samen Nederland ondernemender maken. Nou, ik heb op Aruba wel eens een speech mogen houden en gezegd samen het koninkrijk ondernemender maken. Maar dat vind ik wel een hele mooi vertrekpunt. En ik denk dat daar de komende jaren nog ook veel te doen is. Vooral als je denkt aan duurzaamheid, aan energietransitie, aan digitalisering en AI. Dat ze elkaar heel goed kunnen versterken. De afgelopen jaren was ik veel hier in Den Haag. Want we hadden natuurlijk de COVID-crisis gehad. We hebben hier politiek hele lastige tijden gehad. Maar ik heb net aan Maaike Eenman beloofd dat ik binnenkort echt weer een keer die kant op kom. Dus ik hoop in 2024 weer naar Aruba te komen. Ik heb een heel goede relaties, ik ken veel mensen. Ik vind het ook belangrijk om die relaties te onderhouden. Dus ik hoop dat die kans binnenkort er weer is. We hebben dat in het verleden ook veel contact mee gehad, zeg maar. Ja. Afgelopen jaren, vooral door de politieke situatie in Den Haag en COVID, ben ik er niet zo aan toegekomen. Maar we gaan dat zeker die banden weer aanhalen.